Op maandag 29 oktober organiseert de Kamer van Koophandel in samenwerking met het WTC Leeuwarden een seminar over zaken doen in Brazilië en export naar Brazilië. Het seminar bestaat uit zowel presentaties als workshops en duurt van 2 tot 6. Kijk voor meer informatie op www.kvk.nl/seminar Brazilië. Aanmelden kan tot en met vrijdag 26 oktober. Tot dan!